Gistermiddag, na de intocht in Dokkum, gingen Sinterklaas en al zijn pieten naar het huis van Peter Posma. Dit was natuurlijk niet zomaar. Peter kreeg vorig jaar tijdens een voetbalwedstrijd een bal in zijn rug. Dit deed hem zoveel pijn dat hij voor onderzoek naar het ziekenhuis moest. De uitslagen van het ziekenhuisbezoek waren schokkend. Peter blijkt een kwartaardige tumor in zijn ruggetje te hebben. Hij heeft al vele operaties en chemo's gehad. En helaas moet hij daarvoor veel in bed liggen. En ook dit jaar kon hij weer niet naar de intocht in Dokkum. Sinterklaas hoorde dit trieste verhaal en is met al zijn pieten op bezoek gegaan bij Peter. Hallo. Geweldig. Is het leuk of niet? Nou, dat is helemaal. Aangenaam, ik ben Alfred. Hallo. Goeiedag. Hallo. Dag. Wat een welkom. Liefste jou bij de En krijg je het Sinterklaasfeest wel een beetje mee? Heb je op de televisie kunnen kijken? Ja? Vond je het wel leuk? Jullie helemaal natuurlijk. Ja, alles. We hebben het meegenomen, maar die willen we hier niet allemaal in huis hebben. Nee, dat wordt een beetje erg vol, hè? Ja, we moeten zoveel stofzuigen en zo, hè? Maar ze maken altijd zo'n rommeltje, hè, die andere En pieten. Pieter, wij hebben meestal een cadeautje, Ja, hè? ik heb ook nog een pepernootje. Lust je dat wel? Ja. Dat is meneer Hans, ken je die nog wel? Van vroeger? Mogen wij Ja. Zal ik je een wat geven? Kijk, en was hier toch ook nog een zusje of zo? Ja. Een zusje, dat is toch? Ja, hier een zusje. Maar ga je hem ook uitpakken direct? Lukt dat? Dan moeten we dan helpen. Mama even helpen. Mama even helpen. Kom er even bij. En dan zet ik hem even hier neer, Peter. Dat is misschien wat makkelijker voor jou. Ja, en Peter, we hoeven het papier niet weer te gebruiken, hè? Nee, dat is Hè, dat is hè, mag best. Was jij wel bij de intocht? Sinterklaas heeft u allemaal meegenomen. Jullie hebben dat van mij. Ja. Ja, heeft ook alleen maar zo'n publiek. Oh ja. Ja, dat is een goede keer, ja. Oh, maar dat is goed. Ik had er even wat af. Wow. Vind je dat mooi? Steek je duim Ja? even omhoog. Bedankt Sinterklaas. Bedankt. Tot ziens! Tot ziens, Peter. Tot ziens. Doei.